locatie Othene.
Aankomst Centrum Terneuzen. Ja, de stad met een gemiddelde van 55.000 inwoners, Terneuzen en de aansluitende woonzones, dorpen. Met dus hier het toeristisch punt. Ja, ook nog een blik op het stadhuis. En dan hier de Havenstraat, entree, Winkelstraat. Maar je hebt dan zo ook verder de Noordstraat. Blijkbaar terug hier een lokale markt of ja, braderie. Hè. Het is best interessant even langs te komen hier. Ook met de auto kan je 2 uur gratis parkeren in verschillende parkeerzones. Maar natuurlijk de fiets is ook wel een goede oplossing, hè? Via de mooie fietspaden aan de Zeedijk vanuit Hulst. Of de andere kant met de fiets wel goed bereikbaar. Sorry, is dat een braderij op vandaag hier? Ja, tot 5 uur. Tot 5 uur? Ja. Ah, oké, ja, bedankt. Dus het is een braderij. Ze zijn alles aan het klaarzetten. Ik ga even te voet stappen. Het reglement is hier, als de winkels open gaan, mag je niet meer fietsen. Maar bon, ze zijn nog niet echt open. Hè. Ja, alhoewel wel daar al. Dus zeker een reden om even langs te komen in Terneuzen voor dit hier, gezellig. Het is ook een autoluwe zone. Zie ik ook veel zaken met soldes aangeduid, min 30, min 50. Dus interessante koopjes. Oh ja, ik doe Dus bijzonder aangenaam in deze stad opnieuw, die autoluwe zone, ook met kleine kinderen interessant, die kunnen hier even rondlopen, geen verkeersdrukte. Deze zone mag je de fiets gebruiken de volledige dag door. Dan ook hier aardbeien, 3 bakjes voor €5.
Zeg je dat is je vast, joh? Ja, een beetje combinatie. Er is hier ook natuurlijk wel een markt op woensdag, hè? Maar dat is wel een kleine markt. Dus hier is wel een ruim aanbod, hè? Ook de non-food zaken, parfums, kledij daar. Ook voor de kleintjes hier. Een mini-kermis. En ook wel leuk hier, dat zijn die aansluitende terrasruimtes. Hè. Maar ik vind het wel een positieve zaak dat er nu een dergelijke braderie organiseert. Dat trekt toch wel het volk aan. En het is ook wel gezellig hè, op het gebied van sociaal contact en zo. Je mag erbij staan op eigen risico, maar ik zou het niet doen. Maar gewoon jou daar naartoe vonden en dan... Dat is alleen maar opstaan. Zo, ik ga even langs hier nu. Nog naar de Zeedijk. Je hebt er ook lokaal een heldmaat. Ruim voor Kaschelde en zo. Alles is daar aanwezig. Het is ook wel een aanrader, even een dag naar Terneuzen, combinatie met die braderij, de Zeedijk hier en de plaatselijke horeca en eventueel ook het winkelcentrum aan de Kennedylaan. Dat is ook een van die parkinglocaties waar je dus 2 uur gratis kan parkeren. Ook daar aan het stadhuis. Dat is wel interessant. Het staat hier ook aangeduid, dus ik hier ook wel staan. Kijk, eerste 2 uur gratis parkeren. Locatie hier van de Westbeer.
hier toch wel bijzonder ontspannend. Hè? De Schelde Boulevard. Je kan een pracht van een wandeling maken dan hier zicht op ja, de jachthaven en ook de pier. Dus hier jachthaven Terneuzen. Ja, dat was even een mooie Samsung-hond. Hier aan de rechterkant ga je door naar het busstation.
En daar zie ik een elektrische step aan de rechterkant. Ik zie ze wel regelmatig. Mensen dus die zich ermee verplaatsen. Ja, dat zijn van die commerciële steps. Nog niet toegestaan in Nederland. Het probleem blijft hem dat er geen commerciële modellen goedgekeurd worden door het RDW momenteel. Dat is het grote probleem. En dan zit je verbonden aan een duur model van 2000 euro die veel te kostelijk is. Dus ook wel terug te vinden informatie op het net. De locatie van het winkelcentrum Kennedylaan. Dus wie met de wagen komt naar Terleuzen, ja, hier in principe moet je komen met eigen vervoer. Is het wel interessant, de braderie daar, de plaatselijke horeca en even hier de winkels te komen bezoeken. Zo, ik ben net uit de Action. Ik heb hier een extra powerbank gekocht van Philips. 10 euro. 10.000 mAh, dus interessant voor mijn smartphone, maar ook voor de Action Cam extra energie. Dus wel ook een aanrader voor op reis of bij verplaatsing. Dus een goede prijs-kwaliteitsverhouding.